De tweede. Wow, deze is zo goud. Deze is zo mooi. Ja. Wind is waarschijnlijk het kutste wat er bestaat. Kijk, als het regent en het water valt uit de lucht op je hoofd zit, dan glijdt het er gewoon zo lekker af. Is prima. Het is gewoon Cry Me a River shit. Dramatisch, prima, lekker Hollywood filmpje. Maar als het waait, dan komt die regen eraan. Niet zo. Niet zo lekker over je wangetje glijden, maar zo. En het snijdt gewoon in je hoofd. Wind, fuck jou. Want dat is de beste opening die ik ooit heb gehad, volgens mij. In ieder geval. Yo, kijkers van Doe My Game. Nee. Wat gaan we vandaag doen? Ik ben 20 jaar oud. Ik ben een jonge man. Ik ben net 20 geworden. Ik was 19, nu ben ik 20. Even duidelijk, ik ben nog geen 21. Nog lang niet. Love life. Nou, ik ben dus een jongen. En ik vind, persoonlijk vind ik dat. Maar goed, we mogen hier allemaal een mening over hebben. We leven, oké? Laten we even zeggen dat we allemaal 80 jaar leven. Ik wil niet op een punt komen over, laat ik zeggen, 10 jaar of 15 jaar. Waarop ik een kind heb, waarop ik gesetteld ben. Waarop vrouw, ja, allemaal fantastisch. Super, super veel zin in. Lijkt me ongelooflijk leuk om een kleine mini-me te hebben. Dus 2 of 3 of 8 of 15. Fuck it. Ik kijk er wel naar uit. Lijkt me lachen. Alleen, ik wil niet spijt hebben van het feit dat ik mijn jeugd niet goed heb benut. Yep, dat is het. Dat bedoel ik. En wat ik daarmee probeer te zeggen. Is dat ik eens in de zoveel tijd de noodzaak voel bij mezelf om helemaal naar de tering te gaan. Yep. Ja. Dat is waar. Met andere woorden, ik vind dat het prima is dat als je jong bent, en met jong bedoel ik ook gewoon een jaartje of 20, zoals ik nu. Hey, toevallig zeg, wow, ik ben nog steeds jong. Lekker hip, jong, innovatief, creatief, a pioneering en digital strategy. Dat je dan gewoon wel naar de tyfus mag. En aan de tyfus bedoel ik gewoon een katje lam. Als je niet drinkt, prima. Als je jonger dan 18 bent, niet drinken. Niet dronken worden. Niet de bedoeling. Als je boven de 18 bent en je drinkt, laten we samen dronken zijn. Laten we samen lekker dronken zijn. Laten we samen lekker paprika eten. Nee, maar serieus. Ik vind dat je dat mag. Ik vind dat het kan. Ik vind dat het moet kunnen. En daarom, omdat ik daarvoor sta en omdat ik daarom president van Nederland wil worden, ben ik het ook vaak. Oké, enough of the fucking bullshit. Waar ik naartoe wil, is dat ik nog wel eens bezopen ben. Ja, en ik vind feestjes superleuk. Het is niet dat ik elke week op stap ga. De vraag is natuurlijk, Kelvin, hoe vaak ga je dan uit? Ik denk dat ik gemiddeld 1,5 keer per week uitga. En dat is niet dan dat ik dan een halve avond ga, maar dat ik in 2 weken zeg maar 3 keer. Je snapt. Ligt er even aan hoeveel feestjes er zijn. Ja. Maar uitgaan vind ik superleuk. Vaak ga ik op een festival of zo, of gewoon overdag, of aan het begin van een feestje. Sta je daar dan? Ja, leuk feest, denk ik. En dan 2 uur later, helemaal wild. Fantastisch. Fucking fantastisch. Dat betekent dat ik nog wel eens een beetje bezopen ben. En met een beetje bezopen, ja, ja. En mochten er nou mensen kijken die onder de 18 zijn, die nog geen ervaring hebben met alcohol, ik moedig het niet aan om het te gebruiken. Als je niet wil, als je niet, je moet gewoon niet doen. Tenzij je 18 plus bent en je wil het, go ahead. Let's have fun, together. Maar als je op een gegeven moment een beetje dronken bent, dan kun je op verschillende manieren kun je dronken zijn. De eerste manier is, sommige mensen worden super agressief. Dus bij mij niet het geval. Sommige mensen kunnen niet meer lopen en shit. Bij mij ook niet het geval. Sommige mensen worden fucking blij. Ja, that's me. Ik word super content, gewoon helemaal prima met de situatie. Ik vind alles gewoon prima. Iedereen aardig, nou dat is niet waar. Maar ik vind gewoon, dan ben ik gewoon wel een beetje blij. De volgende dag voel ik me als een zak pindadoppen, maar dat is niet voor nu. Laten we daar niet aan denken. Dus ik zat laatst op mijn telefoon en toen zag ik allemaal foto's en filmpjes van vroeger. Van vroeger, maar gewoon echt letterlijk van afgelopen weekend of zo. Waarin ik gewoon wel wat op had. En dan zijn er foto's en dan denk ik, hey, dit weet ik niet meer. Dit kan ik me niet meer herinneren. En vandaag leek mij de uitgekozen dag, het beste moment om samen met jullie daar even naar te kijken. En om ervoor te zorgen dat het, ik wou er gewoon even samen met jullie naar kijken. Ik weet niet precies waarom, maar het lijkt me gewoon lachen. Ik zal even, ja, fucking shit. Oké, eerste foto is hier. Dit was op een feestje, dit was letterlijk 3 weken geleden, dus wat dat betreft nog niet zo heftig. Dit was samen met mijn grote vriend Joost. Joost en ik kunnen prettig uitgaan. Wij kunnen prettig samen een feestje bouwen en dan kijkt iedereen anders aan en denkt ze, yo, wat zijn dat voor witte jongens. But we don't give a shit, we don't give a shit. Hier was ik niet eens dronken. Ik had niet eens veel gedronken. Gewoon echt heel nuchter was ik hier. Dus wij poseren voor de foto. Ik had een euro gevonden op de grond. Ik dacht, ik ga er gewoon mee poseren. En weet je wat ik deed? What the fuck? Kijk wat ik deed. Ik zette deze. Met andere woorden, kaaklijn forceren. Ik zette hem alleen even iets te heftig. Kijk, normaal gesproken, als je dit doet, dat is prima. Alleen als je dit doet... Dus een beetje overdreven. Goed. Wow. Het lijkt echt alsof een of andere fucking Efteling kasteel in de achtergrond staat. Maar het zijn gewoon flessen vodka. Oké. De tweede. Wow, deze is zo goud. Deze is zo mooi. Dit was na mijn verjaardagsfeest. Ik was 20 geworden en dat was fantastisch. Ik was nog niet eens 20, maar ik was... Ik had een feestje gegeven waarin allemaal mensen dus thuis bij mij... Het was hier, als 1 dikke tyfusbende. Zul je ongetwijfeld nog wel weer foto's van zien straks. En dit was letterlijk denk ik om 5 uur 's ochtends. Ik lag te slapen. Ik lag in bed. Jart lag naast me op een matras.
was. Ik ben zo in slaap gevallen. Zoals je hier ziet. Zo. Wie slaapt er zo? Hoe is het me gelukt om zo in slaap te vallen? What the fuck? What the fuck? Ik zal jullie nog even een andere angle geven, zodat jullie het beter kunnen zien. Hoppakee. Ik snap hier helemaal niks van. Ik snap hier echt niks. Hoe heb ik dit voor elkaar gekregen? Hoe? Zo? Ja, ik vind hem wel heftig. Maar ik ben ook trots op mezelf dat ik het gewoon heb gedaan. Dit is een... deze squad pick is echt sick. Deze moet ik nog een keer posten eigenlijk. Dit was met mijn grote vrienden. Jart, Mert, Nathan, Martijn en Quinten en Lize. Shoutout naar iedereen daar. Het was één groot feest. Deze squad pick, jullie zullen waarschijnlijk denken... Oh, die is lekker impulsief, spontaan gemaakt. Nee. We hadden gewoon de camera neergezet. Aftellen, zitten. Je snapt het. Ik ben gewoon... Ik verberg mezelf ook achter een red cup. Yep. Van hetzelfde feest, hier een selfie van Martijn. Yep, hier even een selfie van Martijn. Nou ja, ik zie er echt heel lam uit. Ik sta echt gewoon... Oh, daar ben ik weer. Martijn is gewoon lekker typisch Martijn. Yep. Monica heeft de tijd van haar leven. Ik weet ook gewoon niet meer dat zij er was, letterlijk. Ik had haar vlog gezien achteraf. Volgens mij was zij er alleen maar voor de foto, toen ging ze weer weg. Hey allemaal. Dit is even een Monica nadoen. Hey allemaal, ik ben op het feest van Kelvin. Oh, even een foto nemen. Nou, ik ben er weer. Dag! En Jart staat veel te dapper op deze foto. Love you. Deze foto is sick. Ik moet jullie toegeven, ik was relatief aangeschoten daardoor. Moet ik eerlijk toegeven. Deze is echt vet. Deze foto vind ik echt vet. Dit vind ik zo'n vette foto. Enige kutte aan zo'n foto als dit is dat er zo'n fucking rood balletje. Rood balletje, get out of there. Get out of there. Jovi, kan ik het balletje gewoon makkelijk wegwerken? Ja, dat weet ik. Zou ik denken. Joost had een pollepel. Ik zal even een geheimje vertellen over Joost. Joost heeft altijd een pollepel bij zich. Elke dag van zijn leven. Niet waar, grapje. De kunst bij zo'n foto als dit is om je beker zo nonchalant mogelijk vast te houden. Ik pull deze. Ik zet deze zo. Jart pakt hem aan de bovenkant. Ook nonchalant. Ook prima, weet je. Jart heeft zelfs een vingertje er los van. Ja, prima. Trots op je. Joost heeft het vast alsof je uit Friesland komt. Oh, wacht. Al met al, topfoto. Oké, ik heb een filmpje. Dit wordt lachen. Ik heb een filmpje van een avond waarin ik met Joost en met Jart naar Paradiso ging. Daar kwamen we Sophie tegen en shit. Ja, lachen. We gaan maar gewoon kijken. Dit is trouwens een Snapchat filmpje. What the fuck is this? Wow! What the fuck? Oh, shit. So fucking Ja, dit ik zal jullie even, ik ben jullie een uitleg verschuldigd, dat voel ik. Wij wouden een foto maken waarin wij allebei Jart hoofd zouden likken. Ja, ik weet überhaupt niet meer waarom, fucking hell. Ach. Alleen blijkbaar ging Sophie toen een filmpje maken op Snapchat. Wow, Sophie, wat grappig. Superleuk. Fuck jou. Ik ga nog één keer kijken. Oh shit. Ja, Sophie, you got us. I'm proud of you. Oké, hier nog een filmpje. Ik weet niet precies wat, maar ik zal het even bekijken. Speciaal voor jullie ook. Ja, jullie vinden het waarschijnlijk helemaal niet grappig, maar ik vind het wel mooi. Ik weet niet precies waarom. Ik heb ook gewoon geen toevoeging. Op zich is deze helemaal niet zo. Ik kijk wel een beetje lam uit mijn ogen, hoor. Oh ja, mocht jullie trouwens afvragen waarom ik deze make-up op heb, dat is niet waar. Dat was een Snapchat filter. Dus even besef, als ik dit niet had gezegd, waren ongetwijfeld 10% van alle kijkers dachten dat ik rode lippenstift opdroeg in de club. Nee. En fucking wings en shit. I'm not about that. Oké, de volgende. Dit is ook weer een filmpje. Dit is leuk, man. Dit verhaal is mooi. Dit was na een feestje. Het was fantastisch. Toen gingen we naar huis, of in ieder geval naar kantoor, want daar gingen we slapen. En onderweg, geloof het of niet, het leven is zo fucking mooi soms. Op zulke momenten ben ik zo fucking gelukkig. Dan denk ik, wow, zoveel toeval dat ik dit mag meemaken. We vonden gewoon een daadwerkelijke winkelkar. Een winkelkar op de weg. Wanneer gebeurt dat ooit? Dat je gewoon een winkelkar vindt op de weg. Hij lag gewoon op zijn kant. Ik rende naar die winkelkar en dit gebeurde er. Nou, top filmpje, Kelvin. Superleuk. Nee, er was echt een volledige story gewijd aan dat karretje. Dat was op Snapchat. Ja, dan moet je hem volgen op Snapchat. Ja, jammer, hè? Jammer. Hey, Snapchat, wow, wat doe je hier? Ja, leuk, volg hem eens een keer, ja. Oké, de volgende is een foto. Jezus, wat een kutfoto is dit. Vraag nummer 1. What the fuck was up with my kapsel? Serieus, wat was hier aan de hand? Ik voel me... Jezus. Mijn kapsel is echt heel kut daar. Ik deed mijn pet even af om te laten zien dat mijn kapsel vandaag wel oké zit. Verder, zo bezweet. Echt, Kelvin, ben je zo fucking bezweet? En
ten derde, what is that? Volgens mij ook gewoon een korstje of zo hier. Ik denk het wel. Dit is een foto waarin Joost en ik uitermate blij zijn met onze spaarrood. Jullie denken waarschijnlijk, oh, deze avond gingen ze even alcoholvrij gewoon aan de spaarrood. What you didn't know was that er was gewoon wodka in een glas achter ons. Yep, ik drink letterlijk wodka spaarrood. Om twee redenen. Eén, omdat het gezond is. Nou ben ik helemaal niet zo van een gezonde levensstijl. Maar de tweede is gewoon, ik hou gewoon niet zo van die zoete troep en shit. Van die wodka Red Bull. Ja, het is gewoon zo fucking zoet. Ik vind het gewoon lekker om lekker fris drank. Dus wodka spaarrood, goede aanrader. Zeker weten. Dit is een foto met een random dude. Die een fles champagne had. Waarin wij dachten, nou laten we even een foto maken met hem. That's how life works. Dezelfde dude met een tweede foto. Andere pose. Ja, waziger. Ik had het net natuurlijk over wodka spaarrood. Dat is daadwerkelijk hier. Meer hier heb ik ook niet echt over toe te voegen op deze. Nee. Het lijkt serieus wel alsof ik buiten sta. Gewoon langs een snelweg met autolicht in de achtergrond. Maar dit was gewoon binnen. Deze foto is fantastisch. Ja, geen idee. Dit zijn de beste foto's. Op foto's zoals deze weet je gewoon van oké. Het was zo raar. Het was echt heel raar vannacht. Nogmaals een nogal wazige foto. Waarom is het altijd zo dat Joost gewoon altijd een pose aanneemt? Gewoon niemand kijkt, hè? Niemand kijkt. Gewoon iedereen heeft schijt. En Joost is de enige die... Just hanging in the back, it's all good. Oh, volgens mij maakten we onszelf hier klaar voor een foto. Want wij hadden hier flessen vast en shit. Jezus, wat kut was dat, zeg. God de god. Nou, deze foto is zo fucking lijp. Dit is echt een topfoto. Om twee redenen. Eén, iemand tilt Monica in de lucht. Het lijkt alsof dat een combinatie is van... What? Wow, hoe krijgt Monica dit voor elkaar? Ze wordt opgetild door Martijn en dan zit... ik snap er gewoon helemaal niks van. En ten tweede, dat hoedje. Kijk hoe sick dat hoedje licht geeft. De hemel zit in dat hoedje. Dit is echt sick. Het is zo fucking vet, dat hoedje. Verder Teske strikt even een sicke pose. Ik hou echt van deze mensen, jongen. Ik vind het echt toplui. I love them. All of them. Nou, dit was nog even een dames fotoshoot. Dit zijn Lise, Monica, Sam en Samantha. Dames, zorg dat jullie in mijn video zitten. Spijt me heel erg. Helemaal niet. Lisa had hier even schijt aan de camera. Nou, prima. Ze had gewoon Nathan's trui aan. Nathan kwam pull-up in deze trui. Fucking lijp. Iedereen was excited. Eind van de avond heeft een dame gewoon deze fucking trui aan. I don't get it. Ik vind dat Monica toch wel de meest ghetto pose heeft hier. Ja, Monica, you did it. You did good. Wow. Nou, dit was... Ik weet niet of dit ervoor of erna was. Alles op deze foto is onscherp. Alles. Behalve één ding. De middelvinger van Monica. Nou, ik skip eventjes. Nou, bij deze nog even alle foto's die tijdens die avond zijn gemaakt. Leuk allemaal. Oh, deze is mooi, man. Kijk, weet je wat mooi was? Iedereen noemt mij en Joost altijd broers. Maar ik weet niet of jullie het weten, maar de jongens op deze foto's zijn mijn daadwerkelijke broers, oké? Okay? Serieus, dat zijn ze. En toen dachten we, laten gewoon een foto maken met de vier broers. Alsof we alle vier familie zijn. En het zou letterlijk kunnen, gewoon. We zouden gewoon vier broertjes kunnen zijn hier. Dat zou gewoon kunnen. Fucking mooi. Deze bril heb ik van Joost gejat. Ik heb hem niet meer. Super mooi. Ik was op vakantie in Aruba. En we waren daar op stap en dat was super leuk. De eerste avond, katje lam. Absoluut. Super lekker. En hoe mooi was dit? Op een gegeven moment zegt iemand tegen mij, yo, koop een fles dan. Ik zeg nee. En toen later dacht ik, fuck it, ik ga gewoon kijken hoe duur de goedkoopste fles is. Ik weet tot op de dag van vandaag nog niet eens hoe duur die was. Maar ik zei tegen die barman, yo, even, wat is de goedkoopste fles die je hebt? Zei hij, ja, deze fles is in de aanbieding. Zei ik, die wil ik, nu. Toen kwam ik met een fles, iedereen dacht, wow, shit, niet normaal. Ik heb nooit iemand verteld dat die in de aanbieding was, behalve nu. Dat was gewoon een fles, gewoon in de aanbieding. Gewoon alsof je een bonus, ze vroeg om een bonuskaart bij de bar. Eén fles champagne, nou dat wordt dan 100 euro. Oh, heb je een bonuskaart, dan is je maar 5 euro. Zoiets. Wat een topavond. Oké, dit is een foto met allerlei verschillende personen, zoals Nanne en Martijn en Jesper, Quinten en nog wat mensen. Het was gezellig. Het was ongelooflijk gezellig. Hier was ik niet eens heel erg aangeschoten. Hier was ik niet eens heel erg dronken of zo. Ik was hier gewoon heel erg blij. Ik dacht altijd als ik niet weet hoe ik moet poseren op foto's, doe ik gewoon mijn ogen dicht. En dan zeggen mensen achteraf, Kelvin, nog een keer, je had je ogen dicht. Zeg ik, nee, dat deed ik expres. Dat is mijn ding. Ja, kut. Wie de fuck zijn dit? Wie de fuck zijn deze dudes? Dit is altijd zo raar als je gewoon lekker foto's op je telefoon hebt van mensen die je gewoon niet kent. Wie zijn jullie? What the fuck? Nou goed. Hier had ik gewoon weer mijn ogen dicht. Ja, yep, dat doe ik gewoon. Wow, dit wat ik nog nooit gezien. Ja, ik had hem hier. Ik had hier gewoon een kinderspeeltje gevonden. Als ik het echt s'nachts naar mijn zin heb, dan ga ik gewoon gekke dingen doen. En hier had ik gewoon een kinderspeeltje gevonden op de bar. En ik ga er dan niet van uit dat er zo'n kindje daar rondloopt die zoekend is naar zijn kinderspeeltje. Want het was 2 uur s'nachts. En dan neem ik het ook gewoon mee ook. Noorderlicht, Amsterdam Noord. Mocht je nou nog een kinderspeeltje missen, ik heb hem nog steeds. Dit is super mooi. Let even op Joost. Joost gaat hier een volledig verhaal aan jullie vertellen in 3 foto's. Eerste foto staat hier gewoon prima. Zoals Joost is, gewoon als een rol. Tweede foto drinkt hij eventjes. Dan komt het, hè. Oorzaak, gevolg. Deel 3 van deze fotoserie is een snor. Hij heeft het toch goed voor elkaar gekregen, hoor. Het zou mij niet gelukt zijn. En de vierde foto, I don't even know.
wat hier gebeurt. Ik was zo fucking blij met mijn kinderspeeltje. Hier maakte ik een selfie met Jami en met Kelly en met Serena. Fucking grappig. Het mooie vind ik hier altijd. Altijd als een vrouw dit doet. Zo, zeg maar wegkijken van de camera en gewoon naar jou of ergens anders heen. Dan weet je waarom ze het willen doen. Is om gewoon deze te showen. Gewoon deze highlighter. Het moet gewoon altijd on fleek zijn. Gewoon. Wacht. Ik kijk even daarheen. Niet omdat ik dan mijn highlighter wil showen, maar gewoon omdat ik scheid heb. Mocht het nou trouwens helemaal geen highlighter zijn, dan hoor ik het graag. Waarschijnlijk is het gewoon iets compleet anders, maar boeien. Ik had er wel even een hartje bij gezet. Ja, ik hou gewoon altijd van mensen. Dit was, ja, pittig. Deze avond, dit was de beruchte avond waarop Joost en Martijn en ik gewoon nergens binnenkwamen. Gewoon echt nergens. Kutzooi was dat. Zo kut. Het deurbeleid in Amsterdam slaat nergens op. Dan kom je op een feest, dan is het normaal gesproken altijd 18 plus. En dan is het in één keer 21 plus. En dan zeg je, ja, maar ik ben 22. Zeggen ze, het is 25 plus. Ja, ik ben 26. Het is 38 plus. Fuck jullie. Op deze foto was ik bijzonder blij met biertjes. Ja, dat was ik. Nee, dit was typisch zo'n moment waarop ik gewoon met bier liep in mijn handen. Ik wou het gewoon afgeven aan iemand. En dan komt zo'n fucking fotograaf. En die zegt, wacht. En dan, wat moet ik dan doen? Hè? Moet ik dan lachen? Ja, tuurlijk ga je dan lachen. En nu lijkt het net alsof ik fucking blij ben met bier. Nee, dat is niet. Ja, op zich wel. Genoeg van mijn dronken verhalen. Ik ben benieuwd naar jullie dronken verhalen. Nou, serieus. Je hoeft mij geen foto's te laten zien. Je hoeft niet expres dronken te worden deze video. Nogmaals, dat is niet de bedoeling, oké? Okay? Het is niet de bedoeling dat ik deze video aanspoor om alcohol te gaan gebruiken. Ik zag gewoon alcohol. What the fuck is dat nou weer? Ik spoor niet aan om alcohol te gebruiken. Maar je snapt wat ik bedoel, oké? Okay? Maar ik ben wel letterlijk benieuwd naar of jij wel eens dronken bent geweest of niet. En waarom dan niet? En als je het wel eens bent geweest, wat was het raarste wat je ooit hebt gedaan? Laat het hier weten in de reacties. Dan ga ik het lezen. En dan ga ik misschien wel reageren of zo. Een video lijkt me super grappig. Veel van deze foto's die je net zag, plaats ik ook gewoon op social media. Dus wat dat betreft is helemaal niet zo speciaal wat ik nu doe. Op Instagram en Snapchat kun je dat vaak genoeg zien. Yep, het vaakst. Verder wil ik jou vragen om te abonneren op mijn kanaal. En dan maak je kans op een jaar voorraad aan paprika's. Wel aangevreten door mij. Maar overal, ik verzamel alle paprika's die ik eet in mijn video's. En dan geef ik ze aan het eind van het jaar weg. En dat doe ik aan één abonnee. Dus abonneer op mijn kanaal. Dat was hem alweer. Tot de volgende keer. Maar weer, ik hou van jullie. Groetjes! Steak. Boom. Duidelijk. Overduidelijk steak. Wie is de heetste jongen? Who is the hottest guy? John Stamos, Harry Styles, Chris Hemsworth, Ryan Gosling, Zayn Malik, Jared Leto. Ja, ik vind Zayn Malik een beetje lelijk tegenwoordig. En dan mag ik ook, ja, kan ik gewoon zeggen. Jared Leto vind ik wel lijpe gast. Ik zou gaan voor Ryan Gosling. Ook omdat ik gewoon, ik ben wel een beetje verliefd op Ryan Gosling. Laat ik het daarop houden. Favorite color. Lijpe kleuren hoor dit. Ik ga dan toch voor blauw. Lekker standaard. Which word best describes you? Selfish, caring, adventurous, funny, short-term.